Peelklank trapte vrijdagavond de vakantie af met een zomeravondconcert. Op het Lovingplein waren de stoeltjes snel gevuld en genoten de toeschouwers van de klanken van de muziekvereniging. Nou, een hele hoop muziek van de jeugd tot en met de volwassenen die van alles en nog wat spelen. En Resilience, het stuk wat gecomponeerd is voor IJsselstein 100, dat wordt ook uitgevoerd. En daar zit alles en iedereen voor bij elkaar, dus dat gaan we vanavond horen. De componist, Tim Verstegen, de dirigent van de fanfare, die heeft natuurlijk een heel verhaal gecomponeerd eigenlijk. Maar om dat echt een beetje over te brengen, heb ik vorige keer wel een heel verhaal verteld wat het allemaal is. Maar ja, dat gaat er daarin en daar weer uit. Dus heb ik gedacht van nou, als we daar nou een filmpje bij maken, maar we laten een beetje de geschiedenis van het dorp zien, dan gaat dat veel meer spreken. Dan snap je dat deze muziek bijvoorbeeld, die je nu hoort, dat iets met de oorlog te maken heeft. Wat gewoon heel belangrijk is geweest voor IJsselstein. Hoe wist onze dirigent dat nou? Nou, heel simpel, die heeft gewoon wat mensen gevraagd hier in het dorp van de geschiedenis van het dorp. Wat is voor jou belangrijk geweest? Nou, daar komt de oorlog uiteraard in mee. Maar ook de muzikale successen op het eind. Of de sportieve successen, sorry. En allerlei dingen. Dus het is een hele mix van ondernemerschap, cultuur, de oorlog helaas, maar dat hoort er gewoon bij. Maar ook zeker de laatste recente sportieve hoogtepunten van IJsselstein. Dus heel mooi. Mooi filmpje ook. Dus, en dat heeft Stijn van Soest voor ons in elkaar gedraaid. Als je naar het gezelschap kijkt achter ons, ook alle verschillende generaties komen voorbij. Ja, de Peelklank bestaat dit jaar 75 jaar. Dus vorig jaar was IJsselstein 100, vanwege corona een jaartje later. Maar we hebben inderdaad de oudste, die is 70 jaar lid. Die wordt vandaag ook gehuldigd samen met een andere. En de jongste die zijn 7, 8 jaar, de blokfluiters. En al wat ertussenin zit. En dat is natuurlijk wel mooi. Dat geeft ook mooi iets voor de toekomst, zal ik zeggen. Dus ja. Toon Jenneskens en chef Spreeuwenberg zijn beide 70 jaar lid van de Peelklank. Toon is nog steeds actief lid en chef heeft als erelid een stapje terug gedaan en is fanatiek supporter. Ja, u vertelde net, u bent 82 jaar, u bent nog steeds fanatiek lid. Ja, hoe is dat? Ja, hoe is dat? Je moet er wat tijd in steken hoor. En thuis wat oefenen en een repetitie. En je zit 2 keer in de week vast. Dat hoort er dan bij. Maar ja, dan ben je al 70 jaar gewend, dus maakt niet veel uit. Ja, ik heb 4 instrumenten gespeeld. Ik ben op bugel begonnen, toen trompet, toen hoorn en later bariton. En bariton heb ik het langste gespeeld en was ook nog het gemakkelijkst. Ja, zo'n gezelschap, als je sport hebt, dan heb je dezelfde leeftijd. Hier zit de jongste die bij de fanfare is, ja, ik weet niet precies, maar die zal wel denk ik 15 zijn. En de oudste is dan ruim 82. Ja, dat kan bij de muziek. Mijn kinderen hebben ook allemaal meegespeeld en nu nog 2, eerst 3. En mijn vrouw heeft in het bestuur gezeten, eerste vrouwelijke bestuurslid, Jan IJsselstein. En die verzorgde de uniformen. Maar als ik u zo hoor, dan mag u nog wel een paar jaartjes vol. Ik hoop het wel, ja. Dat zal wel lukken, denk ik, ja.